Deze Peterse bruisrosé is alcoholvrij en komt van Nederlandse bodem. Hij is gemaakt van puur druivensap met daarbij wat koolzuur. Daarnaast is hij gemaakt van de groene pluk. Ongeveer 2 maanden voor de daadwerkelijke oogst worden alle groene en overtollige trossen afgeknipt. Daar wordt deze van gemaakt. Hierdoor ontstaat een mooie frisse rosé met zachte roze fruit en bosvruchtjes.